hartelijk welkom heten op deze belangrijke dag voor Suriname. Ik wil in eerste instantie de president, zijn excellentie, de heer Santokhi, nogmaals hartelijk welkom heten. Zijn kabinet, de ministers aanwezig, de onderdirecteur van de DNA, de verschillende hooggeplaatste directeuren en de hoge gasten die vandaag in ons midden mogen zijn. Allemaal van harte welkom. Wil ik dan uitnodigen om het woord te richten, onze gastvrouwen, de DC van Saramacca. En mag ik u uitnodigen, mevrouw Bansi Durga. Dankjewel, MC. Zeer geachte president van de Republiek Suriname, zijn excellentie Chandrika Persat Santokhi. De ambassadeur van de Republiek India, de heer Shankar Balanchandran. De minister van Landbouw, Veeteelt en Visserij, heer Parmanand Soudin. Mevrouw Krishna Mathura, minister ad interim Volksgezondheid en Buitenlandse Zaken, Internationale Business en Internationale Samenwerking. De minister van Economische Zaken, Technologische Ondernemerschap en Technologische Innovatie. Ondervoorzitter DNA, de heer Sharman. DNA-leden, collega DC Rajab, heer Anrut Amerika, trekker van het project. De vertegenwoordigers, bestuur en leden, vertegenwoordigers van de stuurgroep Ontwikkeling Traditionele Medische Systemen Industrie, OTM-SI. De vertegenwoordigers van de Interreligieuze Raad in Suriname, de heer Karel Chuni, bischop Karel Chuni en Pandit Nitin Jagbandan. President of the Republic of Suriname, His Excellency Chandrika Persat Santokhi. Ambassador of the Republic of India, Mr. Shankar Balachandran. Minister of Agriculture, Animal Husbandry and Fishery, Mr. Parmanand Soudin. Ms. Krishna Mathura, Minister ad interim of Health and External Affairs, International Business and International Cooperation. Vice Chairman of our Parliament, Mr. Deo Sharman. Director of the Ministry of Health, Mr. Rakesh Kayadar Sukul. Members of our Parliament, District Commissioner of Kamowaina, Mr. Rajab. Mr. Anrut Amerika, leader of this project. Interfaith Council representatives of Suriname, Bishop Charles Chuni and Pandit Nitin Jagbandan. District Board members of Saramacca. Board and members of the Traditional Medical System Industry Development Steering Committee and others present, may I welcome you all today here at Dirkshoop in the district of Saramacca. Heel hartelijk dank. Het was een warm welkom van onze DC van Saramacca. Ik wil u vervolgens uitnodigen voor de ceremonie. De ceremonie die een... Ja, de dia-ceremonie is een volgend op het programma. En ik wil daarvoor uitnodigen alle sprekers, maar in het bijzonder ook de vertegenwoordiger van de IRIS en de voorzitter van de Senaat en Daarom. Dus de sprekers van vandaag worden uitgenodigd om te participeren in deze ceremonie. Lakshmi hikarotu kalyanam arogyam sukha sampadam mama shatru vinashaya deepa jyotir namostute namostute om shrishtate lakshmishta patnyakam mahishanah om yadevu lakshmi rupena sanstita namastasya hari om sarvagye sarvavarade sarvadushta. Dank u wel, professor. Tegenwoordig hebben we de mogelijkheid om de speech op de mobiele telefoon in principe te plaatsen. President van Republiek Suriname, zijn excellentie de heer Chandrika Persat Santokhi. Ambassadeur van India. Ministers, ondervoorzitter van DNA, DC en ook collega DC van Kamowaina. Onze raad van interreligieuze
organisaties in Suriname, de IRES. En de organisatie, dat instituut die bezig is met traditionele medische systemen in Suriname, TIMSI, onder leiding van de heer Silos. En uiteraard alle overige hoogwaardigheidsbekleders. De DNA-leden moet ik mijn verontschuldigingen, de DNA-leden moet ik niet vergeten. En de heer Anroet die trekker is van dat Ayurvedisch gedeelte in Suriname. En alle aanwezigen, het is een genoegen om u vandaag toe te spreken. Vervolgens wil ik aankondigen zijn excellentie, de minister van Landbouw, Veeteelt en Visserij, de heer Seudin. President van de Republiek Suriname, collega's, DC, ambassadeur van India, overige hoogwaardigheidsbekleders, dames en heren, ook een hele goede middag van mijn kant uit. Ja, we staan vandaag hier op Dirkshoop. Vele mensen rijden gewoon langs en weten niet eens waar Dirkshoop ligt. Ik zag net een paar zoekend kijken, links en rechts, tot ze een Surinaamse vlag zagen en dan wisten ze dat ze hier moesten zijn. Ik ben hier geweest met de heer Anroet en de heer Siu van het kabinet. En we zijn doorgereden tot net voorbij de Awara-bomen. En de heer Anroet stapte uit. Hij keek in een bepaalde richting op. Dat is zijn geheim natuurlijk. Hij snoof een paar keren. Bijna de grond gelikt. En toen zei hij van, hier moet ik zijn. Minister, wanneer kan ik beginnen? Maar die Awara-tuin moet erbij. Ik zeg, maar dat was niet de bedoeling. Ja, nee, moet erbij. En hij heeft me iets beloofd. Dat hij medicijn zou maken van al die Awaras. Om mijn haren weer te laten groeien. In een zwarte kleur. Dus toen zei ik van, oké, nee, het is in mijn eigen belang, laat me dat doen. Dus die Awara-tuin is nu, ook er hoort erbij. En vandaag ben ik hier, ik ga het kort houden, om de perceelkaart te overhandigen aan de trekker van het project, de heer Amerika Anroet. De andere zaken zullen nog spoedig, maar dat u zo ver bent, in orde gemaakt worden. Zo. Dank u wel voor uw aandacht. Dank u wel, zijn excellentie. Next in line, preceding speakers is Dr. Balachandran. I hope I pronounced it correctly. But he is the ambassador of India. So I would like to welcome Dr. Balachandran. Honorable President, His Excellency Mr. Chandrika Prasad Santokhi, Honorable Minister of Health and Minister of Foreign Affairs, International Business and International Cooperation, ad interim, Her Excellency Mrs. Krishna Kumari Mathura, Honorable Minister of Agriculture, Animal Husbandry and Fisheries, His Excellency Mr. Paman Sudin, Honorable Minister of Economic Affairs, Her Excellency Mrs. Rishma Kuldeep Singh, Honorable Vice Chairman of DNA, Dr. Devan Chandra Bose Sharman, Honorable District Commissioner of Saramacca, Mrs. Sherin Bansi Durga, District Commissioner Komavin, Mr. Rajab, Honorable Member of Parliament, Mr. Tebi, Honorable Members of the Inter-Religious Council, the Permanent Secretary of Health, Dr. Rakesh Gajadhar Sukul, Ambassador Joni Lahi, Chairman of the Presidential Steering Committee on Traditional Medicine, Mr. Steve Silos, and distinguished committee members, Project Coordinator, Dr. Amerika Anroot, senior civil servants, Ayurveda and traditional medicine practitioners, members of the diaspora, my dear colleagues, including Ms. Anju Sharma, ladies and gentlemen, Namaskar. It's indeed a great honor to be a part of this momentous event to inaugurate what is certainly a unique project in Suriname.
in the presence of this august gathering. First of all, I would like to wish everyone a joyous Diwali and a happy Dhanvantri Jayanti. Ayurveda, a system with a history spanning over 5,000 years, is an integral part of India's rich cultural heritage and that of our diaspora. Therefore, we have decided to celebrate the 8th Ayurveda Day under the promotion of cultural ties with diaspora scheme of the Ministry of External Affairs of India. This 8th Ayurveda Day intends to explore the potential of Ayurveda in promoting the well-being of not only human beings, but also the well-being of environment, plants, animals, etc., in addition to the well-being of people. Therefore, the theme chosen is Ayurveda for One Health. This is in alignment with the theme of India's G20 presidency, Vasudhaiva Kutumbakam, and the focal theme for Ayurveda Day 2023 has been decided as Ayurveda for One Health with the tagline Ayurveda for everyone on every day. Har din har kisi ke liye Ayurveda. Focusing on human, animal, plant, environment interface. Today, as we gather, the global interest in Ayurveda has never been more pronounced. India, with its vast experience and knowledge, has integrated Ayurveda into its national healthcare industry and delivery system, recognizing its significance in preserving and promoting health. Ayurveda, literally meaning the science of life, is a comprehensive system of healthcare evolved in India. Ayurveda lays a great emphasis on preservation and promotion of health and prevention of occurrence of diseases through natural means. It advocates a holistic approach to understand all aspects of human life, including diagnosis and management of disease. Ayurveda has assumed renewed significance in the light of the emerging pandemics, especially the COVID-19 pandemic, which wrought havoc to our health systems around the world. The basic principle underlying Ayurveda is not just treating the symptoms, but treating the human body and mind as a whole. The principle on which Ayurveda has evolved is that nature is equipped with providing all the remedies that a human being needs, and we should understand this and shape our lives and live in harmony with nature. As we approach the final decade towards the Sustainable Development Goals in 2030, traditional medicine, including Ayurveda, will play a crucial role in providing quality healthcare services worldwide. I am pleased to share with you India, in collaboration with the World Health Organization, WHO, has taken significant steps to promote traditional and complementary medicine. The establishment of the WHO Global Center for Traditional Medicine in Gujarat, India, underscores our commitment to integrating ancient wisdom and with modern science for global health and well-being. This center focuses on partnership, evidence, data, biodiversity, and innovation to optimize the contribution of traditional medicine to global health, universal health coverage, and sustainable development, and is also guided by respect for local heritages, resources, and rights. The first WHO Traditional Medicine Global Summit took place on 17th and 18th August 2023 in Gandhinagar, Gujarat, India. It was also held alongside the G20 Health Ministerial Meeting to mobilize political commitment and evidence-based action on traditional medicine, which is the first port of call for millions of people worldwide to address their health and well-being needs. The Global Summit was co-hosted by WHO and the Government of India as a platform for all stakeholders, including traditional medicine workers, users and communities, national policy makers, international organizations, academics, private sector and civil society organizations, to share the best practices and game-changing evidence, data and innovation on the contribution of traditional medicine to health and sustainable development. This spirit of collaboration aligns perfectly with the ethos of the Ayurveda Center and Ebel Garden project that we inaugurate today in Saramacca. This initiative marks the beginning of a new era in healthcare for Suriname,
not only offering affordable healthcare but also fostering knowledge exchange and transfer, benefiting the entire region. India is proud to be associated with this project, reflecting our ongoing efforts to promote Ayurveda globally. Our collaboration with Suriname, evident in the Memorandum of Understanding signed in January 2020, is a testament to a commitment. In line with the provisions of the MOU, the Government of India would be happy to set up an Ayurveda chair in Antandokam University and help the university in preparing curriculum, award, diploma, and certificate courses to Surinamese nationals, either through the Antandokam University or Indian universities. India is already offering fully funded Ayush scholarships to study in India, and one Surinamese national has already graduated using this scholarship and doing his practice successfully, I understand, in the Netherlands. One can imagine the invaluable knowledge base that can be created here in Paramaribo when such a chair is set up, and the potential of training several eligible local candidates in Ayurveda systems. India is also willing to offer consultancy and depute experts to Suriname for developing this herbal garden, where several plants and herbs required in the production of Ayurvedic medicines could be grown. This would lead to the setting up of an Ayurvedic medicine manufacturing facility in Paramaribo, which I hope will be first of its kind in the Caribbean region. Suriname will thus proudly become a pioneer in the field. There are concerns in Suriname about the presence of heavy metals in Ayurvedic medicines. I would like to clarify here that the Ayurveda Pharmacopoeia of India contains monographs of specific articles like leaf, bark, etc. of a medicinal plant defining their identity, purity, and strength. The standards are developed by utilizing modern tools and techniques like pharmacognosy, thin layer chromatography, high performance thin layer chromatography, etc. The standards also define other aspects like permissible limits of pesticide residue, establishment of an academic collaboration in Ayurveda, and an MOU between the National Medicinal Plants Board of the Ministry of Ayush of India with their Suriname counterpart for cooperation in the field of medicinal plants. I take this opportunity to urge the government of Suriname to closely work with us, not only for signing these fresh MOUs and also implement the provisions of, especially on the mutual recognition of Ayurveda, pharmacopoeia, formularies, systems of medicine, and educational qualifications, for which an MOU, as I already stated, been signed in January 2020 and which is going to expire at the end of its 5-year validity in January 2025. We are looking at the Suriname's request for assistance in setting up a board for traditional medicine practice to approve the practitioners positively. As and when we receive a request, we will depute our experts. The Government of India welcomes a delegation from Suriname to witness the functioning of the Ayurveda hospitals and Ayurveda manufacturing units in India. We stand ready to assist Suriname in attracting private sector investments in Ayurveda and sourcing raw materials from Suriname for our Ayurvedic industry. Today, as we dedicate this land in Saramacca, I express my gratitude to the Honorable President for his active interest in making this project a reality. There is hardly any meeting with him where he has not mentioned this project. I extend my appreciation to the Presidential Steering Committee and the Ministries of Foreign Affairs, Health and Agriculture for their unwavering support. I thank each one of you for gracing this momentous occasion. Your continued cooperation and encouragement will be pivotal in making this project a success. Thank you, and may the collaboration between India and Suriname flourish. Jai Bharat and Jai Suriname. Thank you very much, His Excellency Ambassador of India. Next in line is een heel bijzondere spreker, omdat ze vertegenwoordigt 2 ministeries. Het ministerie van Volksgezondheid en het ministerie van Bibis worden vandaag vertegenwoordigd door Hare Excellentie, mevrouw Matura. President van de Republiek Suriname, zijn excellentie Chandrika Persat Santokhi.
districtscommissaris van Saramacca, mevrouw Shirin Bansi Durga, Ambassador of the Republic of India en Suriname, His Excellency Balachandran, geachte vicevoorzitter en leden van de Nationale Assemblée, leden van de stuurgroep Ontwikkeling Traditionele Medische Systemen in Suriname, collega-ministers ook, stakeholders van de sector Traditionele Medische Systemen in Suriname, eerwaarde geestelijke, alle genodigden, dames en heren, van harte goedemiddag. Het is een genoegen om u te mogen toespreken als minister van Volksgezondheid ad interim en als minister van Buitenlandse Zaken, Internationale Business en Internationale Samenwerking ad interim ter gelegenheid van deze bijzondere projectinitiatie in zaken de opzet van een Ayurveda gezondheidscentrum en medicinale plantentuin op deze 8e Ayurveda dag. Mooier kan het niet dat we de 8e Ayurveda dag gedenken met zo'n mooie initiatief is prachtig. Hartelijk dank voor deze bemoedigende woorden. Vervolgens wil ik uw aandacht vragen voor ongetwijfeld de belangrijkste spreker van de dag. Dat is zijn excellentie, de heer Santokhi, president van de Republiek Suriname. Altijd zoals minister LVV zegt, een master of ceremony, de hoedanigheid van professor. Max bedankt voor de verwelkoming. Mag ik jullie allemaal ook een frisse middag toewensen. De ministers die allemaal aanwezig zijn hier, zo de vicevoorzitter van DNA met alle DNA-leden. De districtscommissaris van het district Saramacca, our ambassador, very active, dynamic ambassador from India, and also the staff members of your embassy, also the representatives of IRIS, the chairperson of Sanatan Dharam Mahasabha, and also onze bischop van Erka, bisdom, alle andere voorzitter en presidentiële commissievoorzitter en leden. Geweldig dat jullie allemaal hier aanwezig zijn. Helemaal in Saramacca, de Dirkshoop, naast Awarabomen. Minister, ik weet niet wat voor soort haar u gaat krijgen. Voordat u gebruikt, kijk u goed naar die stekels. Ja? Dus laat u goed adviseren en informeren. Laat mij starten door jullie allemaal te feliciteren met de dag van vandaag, de Ayurveda dag, die in meer dan 100 landen gevierd wordt. En we weten ook dat Ayurveda een wetenschap is. Ayurveda is a science. And today we are celebrating also the International Day of the Science. So also congratulations. Ook allemaal een Shub Gantera toegewenst. As we know, today is the start of the Diwali festival in Suriname. All of you, congratulations and Shub Gantera. Geachte aanwezigen. Het toepassen van Ayurveda, oftewel de Indiase traditionele geneeswijze, is thans overal in de wereld aan het toenemen. In Europa, Amerika en in de regio zijn er landen zoals Cuba, Brazilië, Argentinië die de internationale Ayurveda dag vieren. En wij zijn er hier in Suriname, in het district Saramacca, bijeen om niet alleen de internationale Ayurveda dag te vieren, maar ook om een basis te leggen, een duurzame basis voor de verdere ontwikkeling van de traditionele integratieve medische systemen-industrie in ons land. De stuurgroep Ontwikkelen traditionele medische systemen-industrie verzet samen met alle in de traditionele medische systemensector direct en indirect betrokken essentieel ontwikkelingsbijdragen.
vandaag is het mij wederom een groot genoegen om hier in het midden te zijn, voorzitter en leden van de stuurgroep. Maar ook om alle andere personen die zich hoe dan ook verdienstelijk hebben gemaakt en zich thans meer en verder verdienstelijk zullen maken om deze sector duurzaam te ontwikkelen. Ik bedank jullie allemaal voor jullie inzet, maar ook voor de werkzaamheden die jullie verrichten om het wettelijk kader te ontwikkelen. De essentie van het duurzaam ontwikkelen en bestendigen is dan bijzonder belangrijk met het hebben van regelgeving, met het hebben van een wetsproduct. En ik zie al namelijk de nodige voorbereidingen om dit wetsproduct zo snel mogelijk af te ronden. Er zijn heel wat deskundigen betrokken, materiedeskundigen. En we zien ook namelijk dat de commissie ook anderen betrekt om dit wetsproduct aan toegevoegde waarde te geven. Om deze wet zo snel mogelijk richting de Nationale Assemblée te sturen. En door meer personen, meerdere medelezers te betrekken bij dit wetsontwerp, geeft u alleen een brede draagvlak aan de regelgeving, aan de wet. Maar u zorgt ook ervoor dat alle aspecten meegenomen worden in de conceptwet, de ontwikkeling van traditionele en integratieve medische systemen in de industrie. We kijken uit naar de finalisering en vandaag laten wij ook vandaag vieren het werk wat jullie verzetten. Goed werk wat jullie doen. Aburoko zou we doen. Aburoko musgodoro. En we gaan moro nangadoro. Moro. Ja. Veel voorzitter bestuur, heel veel dank voor de werkwijze. Maar jullie, om iedereen te betrekken, soms niet makkelijk. Soms niet makkelijk. Want je moet alle artsen en alle medici en de medische wereld die tot nog toe de medische sector beheerst hebben, meekrijgen achter dit project. Een grote uitdaging, maar zulke bijeenkomsten, ook met hun, zal een belangrijke bijdrage leveren om ook hun achter dit geweldig project te krijgen. Ja, als president sta ik achter dit project en ik ondersteun het ook volledig, daarom ook de presidentiële commissie. En u weet het al voor, we willen niet alleen een polykliniek of een behandelcentrum, we willen een industrie opzetten. Een industrie voor de Caribische regio. En laat Suriname het land zijn van waaruit deze industrie zich verder verspreidt naar de Caribische regio. Mijn mensen, er is net gezegd geworden dat ons bos onze apotheek is. U ziet het. De heer Roet heeft het net al gezegd. Awara, wat wij normaliter gewend zijn te eten als vrucht, het behoort tot onderdeel van onze apotheek. En zo zijn er zoveel plantensoorten in ons land die we allemaal kunnen beschouwen als ons apotheek. En daarom moeten we ze beschermen. Gelukkig zijn we een carbon-negatief land. Gelukkig hebben we slechts een 7% ontbossing. 93% zijn we nog bedekt met bos. Laat het zo behouden. Met een lage ontbossingsgraad. En dat we al onze planten goed gaan beschermen. Wat onze apotheek is. En natuurlijk zullen wij ook regelgeving daarvoor moeten ontwikkelen. Mijn mensen, we moeten ook goed zorg dragen dat de medicinale planten ook verder uitgebreid worden. En hier is een geweldig terrein ter beschikking gesteld door het ministerie van LTV om alle andere planten, maar ook in nauwe samenwerking met India, wat nog niet aanwezig hier is in Suriname, ook die planten hier te brengen om ook onze Ayurvedische industrie goed te laten ontwikkelen. Nou, niet alleen in de medische sector, maar ook naar de totale productiesector, naar onze economie. Denkt u ook aan toerisme, wellness toerisme.
medische, toerisme, wat we allemaal hier in ons land gaan krijgen. En zoals eerder gezegd, wij vieren vandaag namelijk voor de 8e keer onze internationale Ayurveda dag. En gelukkig hebben we dat altijd samen met de Indiase ambassade gedaan. Elke keer. Het is belangrijk om dat te doen. En u ziet dat we vandaag een nieuwe dimensie geven aan onze Ayurvedische dag. Dat we een fundamentele, duurzame basis gaan leggen voor de Ayurveda in Suriname. En zeker bedank ik ook de heer Anroet, die zich onvermoeibaar blijft inzetten voor de ontwikkeling van de traditionele medische systeem in Suriname, samen met ook de stuurgroepleden. En hij is de coördinator van de Ayurveda Gezondheidscentrum en Medicinale Plantentuin. En we hebben goed vertrouwen dat dit project goed begeleidt met alle stakeholders en alle personen die hierbij betrokken zijn. U ziet, u krijgt alle medewerking van de regering. U krijgt alle ondersteuning van de regering. En we kijken nu naar de resultaten. Vandaag is een groundbreaking ceremonie. Maar hier moet een geweldig centrum komen. We kijken uit. And the ambassador yesterday he visited me. And he told me that he still has 6 months to go. And before leaving Suriname, the center should be finalized and presented to the community. So it's a challenge for the steering committee and also for Mr. Anirudh, the project coordinator. Let me express also special word to the esteemed ambassador of India in Suriname, His Excellency Balachandran. On behalf of the government and people of Suriname, as well as personally, I congratulate the government and the people of India on the celebration of this 8th Ayurveda Day. Today, we are gathered here in the district of Saramacca for the momentous project initiation marking the establishment of an Ayurveda health center and medicinal plant garden on this auspicious 8th Ayurveda Day. Our discussions leading up to this event, coupled with the Memorandum of Understanding signed between Suriname and India on cooperation in the field of traditional systems of medicines, signify the initiation of new milestone in our strategic relationship and cooperation. The project concept has been shared with you, and within the next 2 weeks, the roadmap 2023-2033 will be completed. And this plan will explain Suriname's vision on the Ayurveda Health Center, the promotion of medicinal plants and medical treatment through Ayurveda. And for the latter, we are looking forward to the enactment of the necessary legislation as mentioned before. Ambassador, the roadmap will be the guide including essential information for obtaining technical assistance across various domains, design, yoga, and meditation trainings, expert in Ayurveda herbs and cooking, and integrated plant nursery specialists. Additionally, it will outline the need for studies in Ayurveda-related fields, as well as grant assistance for constructing essential facilities. Ambassador, ladies and gentlemen, the Ayurveda Health Center and Medicinal Plants Garden will act as a catalyst in further strengthening our cooperation and relation with India. The primary objective of this project for Suriname is to position our country as a center for traditional systems of medicine, wellness, and medical tourism. Furthermore, it aligns with our commitment
to biodiversity preservation, the safeguarding of medicine plants, and promotion of business partnership. In the first week of December, during the 8th Joint Commission meeting in New Delhi, the ministers of foreign affairs of both countries will discuss the roadmap aiming at necessary actions for inaugurating the center before we celebrate the 9th Ayurveda Day, as I mentioned before the ambassador will leave Suriname. I extend my sincere thanks to all stakeholders, with special mention to the District Commissioner of the District of Saramacca and the working group with all cooperating partners, including the Embassy of India. I look forward to witness the tangible results of this transformative project. Thank you very much. Dhanyabad, Mike bedanken, and God bless you all. Zijn Excellentie, de president, hartelijk dank voor deze wijze woorden. Zometeen gaan we een plakkaat onthullen. De president gaat dat voor ons doen. Maar alvorens we zover zijn, ga ik vragen de vertegenwoordigers van de IRIS om het woord te voeren. Meneer de president, Mr. Ambassador, ministers, ondervoorzitter van de Nationale Assemblée, districtscommissarissen, zusters en broeders. Nadat God de mens geschapen had, plaatste God de mens in het Hof van Eden, in een prachtige tuin. En de duivel die kwam bij de vrouw en zei: heeft God jullie verboden om van al die vruchten te eten? Want je weet, de duivel overdrijft altijd. Gelukkig was de vrouw wijs genoeg om te zeggen: nee, God heeft ons niet verboden om van de vruchten te eten, alleen van de boom van kennis van goed en kwaad mogen wij niet eten. En de duivel zei: ja, hij heeft jullie verboden, niet omdat jullie daardoor dood zullen gaan, maar dan zullen jullie aan hem gelijk worden. De vrouw zag hoe aantrekkelijk de vrucht was. Ze at en ze gaf het aan haar man. En toen God verantwoording kwam vragen, toen zei de man: ik heb het niet gedaan. Zij heeft het gedaan. En toen de vrouw vroeg: ik heb het niet gedaan. De slang heeft het gedaan. God heeft ze toen uit het paradijs gezet. Maar wij hadden al geproefd van de vrucht van kennis. De kennis van goed en kwaad. Vragen u, zendt u zegen over deze plek. Laat hier de plek zijn waar wij groeien in kennis. Van de Ayurvedische wetenschap, in kennis van de planten, van de dieren. En dat wij hier steeds meer leren dat alles met alles en iedereen met iedereen verbonden is. Dit vragen wij u. U die alles geschapen hebt en leeft in alle eeuwigheid. Amen. De president van de Republiek Suriname, zijn excellentie Chandrika Persat Santokhi. Alle protocol in acht nemend groet ik aan iedereen. Voorzitter Eres, geachte zielen. Ik zal het niet lang houden, rekening houden met de tijd. De president moet ook zo meteen weg. De voorzitter van de Eres heeft het net ook gezegd, een bijzonder moment. Ik wil hierbij toevoegen dat de Ayurveda een basisfundament is in het geheel. En het Hindoeïsme heeft over alle aspecten geschreven, onder andere ook over de medische wetenschap.
En vandaag wil ik dus dan een bijzonder gebed doen. De president zei het eerder al, het is vandaag het Dhanteras. De viering van het Diwali-feest wordt eigenlijk ingeluid met de viering 2 dagen van tevoren, het Dhanteras. Vandaag is de dag waarbij wij de incarnatie van het goddelijke in de vorm van een medicus eigenlijk vieren. Dat is dan Dhanvantri, Devta, de Devta of the medicine. En 1 dag voor Diwali is het dan maken we een dia voor de yam. Dat is de incarnatie van het goddelijke in de vorm van de yam, waarbij wij hem vereren om ons te mogen vrijwaarden van een vroegtijdige dood. 3e dag Diwali, 1 dag na Diwali, Govardhan Puja, waarbij we dus dan de berg Govardhan in de vorm van de incarnatie van Krishna vieren. En 2 dagen na Diwali, waarbij de relatie wordt gelegd tussen zus en broer. Kort hier de God of Medicine. Dat wat wij hier hebben gedacht te initiëren, mogen dit project tot een succes zijn. Niet alleen in woorden, in gedachten, maar ook dat de verwezenlijking daarvan komt. En de Mahamantra voor Dhanvantri Devta uit de Vedas is Om Namo Bhagavate Vasudevaya Dhanvantaraye Amrita Kalasha Hastaya Sarvamaya Vinashaya Trailokyanataya Dhanvantri Maha Vishnave Namaha. Vrij vertaald, special for the ambassador in English also. I bow down to Lord Dhanvantri, the Lord with 4 hands carrying a conch, a disc, a leech, and a pot of immortal nectar. In his heart shines a pleasing and brilliant blaze of light. The light is also seen van alle ziektes, materiële ziektes, immateriële ziektes. En mogen wij met een gezond volk werken aan de opbouw van Suriname. Dank u wel.